Televidente Bombini no televisione timeout. Ahora en timeout, bueno, es un gran norte junto con nosotros directamente por de Holanda. El head coach de Hasse hoy en Holanda, que fue campeón de Europa Cup recientemente. Nos refiriendo al señor Danny Rombley, con quien nos va a conversar hoy. La que nos va a un timeout cortica, sin que nos back, nos está conversando con Danny Rombley. Televidente, dank je voor het doen. Con su permiso, ons erbij over naar Hollandees. Danny, goedemiddag. Goedemiddag. Bij ons, bij jullie is het goedenavond, hè? Ja, Bijna, hier is bijna. het. Hier is goedenavond. Ja, zeker weten, zeker weten. Kijk, hoe staan jullie momenteel op de ranglijst in de Nederlandse honkbal? Momenteel staan we tweede, achter Neptunus. Met wel een goede gap ertussen hoor. En vlak achter ons staat Amsterdam. Echt vlak achter ons. Hoe was het deze weekend voor jullie gegaan? Ja, niet zo goed. Amsterdam was afgelopen weekend beter dan dat wij waren. Ze hebben 2 wedstrijden van de 3 hebben ze van ons gewonnen. Wauw. Het wordt spannend de laatste weken daar, joh. Ja, zeker. Had denk ik ook niemand verwacht. Amsterdam speelt gewoon heel erg goed. Ze spelen ook als een team. En sowieso petje af hoe ze spelen. En het zijn leuke wedstrijden. Dus we hebben eigenlijk 3 mooie wedstrijden gespeeld. Komen er meer mensen naar honkballen kijken bij jullie? Ja, maar nu even niet. Nu is het niet zo druk omdat het vakantieperiode is. Ja. Er zijn heel veel mensen op vakantie. Ja. Kijk, ik heb gezien dat Nederland die is hard aan het werken, of hard bezig te investeren in de jeugdbaseball. Hoe vind je dat? Ja, jeugd is belangrijk. Jeugd is heel erg belangrijk. Dat is onze toekomst. We kunnen niet de hele tijd gaan bouwen op de ervaren spelers die er nu rondlopen. We willen juist dat baseball beter wordt in Nederland. En eigenlijk overal op de wereld. Dus er moet er gewoon geïnvesteerd worden in jeugd. Ik heb gezien dat U15 kampioen werd in Tsjechië. Ik weet niet waar ze hebben gespeeld. Maar ze zijn kampioen geworden van Nederland. Ja, ik heb het ook gevolgd. Het is echt super mooi. Ik ben echt super blij. Er zijn een paar spelers van mij van de Academy die daarbij speelden. Mooi. En mijn assistent van Skimitas, die was daar pitching coach. Dus ik heb ze gewoon goed gevolgd. En super blij dat ze gewonnen hebben. Dat is great, joh. Want ik heb gehoord dat één speler van Aruba ook daar heeft gespeeld. Meegedaan in de U15. Ja, klopt. Ik weet eerlijk gezegd niet hoe hij heet. Maar Maximilian. Volgens mij heeft hij... Sorry? Maximilian. Ja, zou kunnen. Ja, die kan ik. Maar blijkbaar heeft hij volgens mij heeft hij het gewoon goed gedaan. Ik weet niet zeker, maar daar ga ik wel vanuit. Ik zag wel een filmpje dat hij ook het team best wel
ja, positief de leiding nam. Oh, dat is goed. Dat zag ik in 1 filmpje, zag ik dat. Ik dacht, nou ja, weet je, je kent ze eigenlijk allemaal niet. En dan kom je van Aruba en dan ga je daar naartoe en dan neem je gewoon de leiding. En dat vind ik echt wel knap en echt goed. Dus petje af voor hem ook. Weet je, er bestaat al interesse in hem van de Major League, zijde. Oké, nice. Ja, die is een goede die we hebben. Kijk, vind jij dat HCOW beter is gaan honkballen de laatste weken? Nee, de laatste weken niet. Nee. Nee, de laatste weken spelen wij eigenlijk beneden ons niveau eigenlijk. Maar Waarom? ik denk dat het allemaal wel zijn redenen heeft. Want wij hebben 5 blessures gehad in het team. Oh. 5 belangrijke spelers die geblesseerd waren. Ze zijn nu allemaal wel bijna allemaal terug. Ja, zo goed als terug allemaal. En vermoeidheid speelt ook een rol in Nederland. Dat zie ik ook bij andere teams. Kijk. Heel veel wedstrijden achter elkaar. Ja. Geen zomerstop. Normaal heb je een zomerstop in Nederland. Dit jaar niet. Dus dat betekent volgend jaar beter voorbereiden. Want vermoeidheid heeft te maken met je voorbereiding. Ja, deels. Kijk, in Nederland, we kunnen niet als professionals hier spelen. We zijn geen professionals. Helaas, jammer genoeg. Maar dus iedereen werkt daarnaast. Okay. Dus die hebben gewoon een 9-to-5 job. En daarnaast gaan ze honkballen. En het is eigenlijk gewoon een hobby voor Nederland. Maar ja, het is gewoon dat we gewoon wel hoog niveau hebben in Nederland. Dat iedereen goed kan honkballen. Waardoor het misschien lijkt dat we professionals zijn. Maar we zijn geen professionals. En dat zien we nu dit jaar doordat er geen break is. Daar zie je het wel ergens in terug. Het liefst train ik elke dag met ze. En doen we alsof we professionals zijn. Maar ja, helaas kan dat niet. Goed zo. Televidente, la cosa per molto cortica se ne chiede su Merkel Simasco. Danny Rumbley, direttamente voor de Hollanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danke per aver conosciuto con signor Danny Rumbley direttamente voor Hollanda. Danny, net ook je vraag over de blessures. Je zei 5 spelers van jou die waren geblesseerd. Hoe zijn ze nu en wat ben je aan het doen met hen? Of wat heb je gedaan? Nee, ik heb niks gedaan. Dat heeft de fysio gedaan. Die heeft ze geholpen. Ze zijn nu allemaal terug. Spelenden, nog niet 100%. Sommigen, eentjes 100%. En 4, die zijn gewoon, die zijn nog niet de volle 100%. Waarvan eentje is onze ace, Lars Huijer. Die is nu nog een pitch count. Want hij had een scheurtje in zijn lies. Kevin Dirksen, die had iets met zijn rib. Gekneusd of zo was het. Dus die is nu ook wel weer, die speelt wel volledig nu. Brantley Martina, die had zijn duim, een scheurtje in zijn duim. En er was er nog eentje die rechtervoet of linkervoet? Rechterhand of linkerhand? Ik denk aan Judge. Rechterhand. Oké. Judge heeft ook rechterhand, aan zijn duim. Met gooien. Ja, oké. Oh, is hij een werper? Nee, hij is een infielder. Oh, oké. Ja. Je duim die heb je altijd nodig. Je weet dat. Ja, kijk, zeker. Hoeveel wedstrijden moeten jullie nog spelen? Voor deze ronde moeten wij nog 6 wedstrijden spelen. We hebben deze week 3 keer Neptunus. Dan is er 1 weekje vrij. En dan ga ik met het Nederlands team met U23 naar Oostenrijk voor het EK. En als we terugkomen daarna hebben we nog 1 serie tegen RCH. Ook van 3 wedstrijden. Dus nog 6 wedstrijden totaal.
Na die komen de play-offs? Na die komen nog niet de play-offs. Heb je de wildcard ronde. Oké. De bovenste 2 die zijn gegarandeerd play-offs. En de onderste 2 die spelen tegen nummer 5 en 6 van de onderste 5. Oh, dus ze hebben nog een kans om in de play-off te gaan. Nummer 5 en 6. Ja, zeker. Ja, Mooi. die nummer 5 en 6 hebben nog, die kunnen door de achterdeur kunnen ze nog binnenkomen. Zou kunnen. Maar pas op, als je met een noem je een van de pitches van de Verenigde Staten overnemen, god, het kan interessant worden. Kijk, zit HCOE in de finale, denk jij dit jaar? Ja. Als wij gewoon weer spelen hoe we normaal spelen, niks aan de hand. En hoe zie jij, Neptunus is nummer 1 momenteel. Ja, Neptunus speelt ook heel goed nu. Ja, dat weet ik. Ze zijn een goede honkbalteam. Hoe zie jij HCOE tegen Neptunus en HCOE of tegen Pirates? Hoe zie jij dat? Strijd. Goede strijd. Ja? Echt, ja, heel veel passie in die wedstrijd. Dat is hoe ik die wedstrijden zie. Dus als de play-offs is tussen een van de 3 tegen elkaar, maakt ook niet uit of Neptunus Amsterdam of wij Amsterdam of wij tegen Neptunus. Die passie ga je daarin zien en keihard honkbal ga je zien. Dat is wel goed voor honkballen daar in Nederland. Ja, zeker. Zeker weten. Heb jij een academy? Baseball academy? Ik heb zelf geen baseball academy. Ik run wel een baseball academy. Skimitas Baseball Academy. Oh, er zijn verschillende daar in Nederland, hè? Er zijn er 4. 4? 4 officiële baseball academy. Daaromheen heb je ook nog wel academies, baseball academies, maar die zijn alleen maar om te trainen. Dus 4 die ook in de competitie zitten. Oh, oké. Dus die 4 hebben een negental in de competitie. Hebben een team in de competitie. Want ik heb je kent deze vent ook. Ostis is ook bezig daar in, waar? Nijmegen? Met een baseball academy. Ja, maar dat is geen baseball. Ja, misschien dat ze daar nu een baseball academy op hebben gezet. Maar dat is niet een officiële baseball academy. Oké. Hij moet nog daar... Niet erkend. Hij moet daar naartoe groeien dan. Nou ja, dat is meer de academy, niet hij zelf. Dus de academy moet die status volgens mij... Ik weet ook niet precies hoe dat werkt, maar je moet een erkend academy worden en dan kan je meedoen. Volgens mij kan je sowieso meedoen aan een competitie, hoor. Ja, zeker weten. Kijk, wat volgens jou heb je nodig om de finale te behalen en kampioen te worden? Nu. Mijn team gewoon spelen, gewoon weer de lol. En de lol hebben we wel. Gewoon weer de normaal, als wij gewoon weer spelen als hoe we normaal spelen, dan makkelijk. Wauw. Televidente, wauw. Direttamente voor de Hollanda. Coach de HCOE in Hollanda. E ter 2 lugares em campeonato regular de beisebol na Holanda. Hibando tremendo campanha para ser. Maneira que foi campeão Europa Cup 1 se tirado em aí que não tem campeonato primeiro que beisebol que na Holanda. Ele saiu campeão. E agora que não seu time está em 2 lugares, seguindo atrás de Neptunus, isso atrás, o time de Amsterdam também está probando de rebatar e de 2 lugares por aí. Danny, I wish you all the success, man. You are doing a very, very good job there in Holland, and we are following you from here. Thanks. You know who is following you also? Your father. Your father. Yes, you know that. Televidente, qué honor. Directamente por Holanda, los amigos Danny Rumbley, de HCOE.